en dan iets anders, namelijk 30 rijden. We hebben het allemaal wel eens gedaan, hè? Heel even, op weg naar de 100. Maar er zijn steeds meer plekken waar 30 km per uur het maximum is. Op steeds meer wegen mag nog maar 30 km per uur worden gereden in plaats van 50. Maar met die snelheidsverlaging ontstaat wel een probleem. Ja, het klassieke probleem bekend als rij eens door, man, gek. Nee, sorry, nee. Het echte probleem is dat het gemeente niet goed lukt om de maximumsnelheid van 30 km per uur te handhaven. En dat is heel onhandig, want steeds meer steden kiezen ervoor om één grote 30 kilometer zone te worden. Kijk, Amsterdam, Utrecht, Amersfoort, Den Haag, Groningen, Deventer, Haarlem. En waarom doen al die gemeenten dat? Nou, 30 kilometer betekent minder lawaai en vooral ook minder ongelukken. In Helsinki doen ze dat al langer en daar hebben ze een heel jaar gehad met 0 verkeersdoden. Het is daar ook echt niet meer leuk om politieagent te zijn. Ja, wij zaten net een tijdje achter u, mevrouw. En ja, we zijn in slaap gevallen. Maar oké, goed idee dus. En soms komen inwoners ook zelf in de actie om de snelheid te verlagen. Bijvoorbeeld in Wassenaar. Wij willen veilig naar school. Ja. Die is een paar jaar blijven zitten, denk ik. En we willen dat juf Thea terugkomt. Oké, meneer. Oké. Nou, deze actie die werkte trouwens wel, want sinds een paar weken mag je in heel Wassenaar nog maar 30. En dan denk je, komt iedereen in Wassenaar dan nu te laat? Nee, op hun eigen oprijlaan mogen ze gewoon nog 80. Ook in Rotterdam gaan steeds meer straten naar 30 en dat is blijkbaar ook wel nodig. Ik weet wel, bij dat plein, bij de Rotonde, burgemeester Meinersplein heet dat. Daar worden nog wel regelmatig mensen aangereden. Op het fietspad. Ik ook trouwens. Hij is er weer overheen, volgens mij. En als we toch bezig zijn, hoe gaat het 30 rijden in Amsterdam? Ja, dat is prima toch? Jij vindt het goed? Ja, ik woon in Hilversum, dus nou goed. Ja, dat snap ik wel. Sowieso, ik denk dat zijn auto ook niet harder kan dan 30. Het is een voor auto. Oké, ik wil het dan nu toch even graag horen van iemand uit Amsterdam. Ik vind het wel beter, ja, zeker op de Rozengracht. Dat is echt wel een horror om daar te fietsen, ja. En als geboren en getogen Amsterdammer, hè? Ik ben geen een of andere jup die hier komt en die een beetje commentaar geeft dat er te veel overlast is. Nee, ik ben hier geboren. Oké. Waarom zijn Amsterdammers altijd bang dat wij denken dat zij niet in Amsterdam geboren zijn? Wat is dat voor iets raars? Even voor alle Amsterdammers. Weet je, het maakt ons geen hol uit. Ja, ik ben al 10 jaar niet buiten de ring geweest. Prima, jongen, prima. Ik heb de plattegrond van Bos en Lommer op mijn rug getatoeëerd. Lekker doen, meid. Ik heb de lul van Johnny Jordaan op mijn kut getatoeëerd. Laat me met rust. Ik hoef het niet te weten. Maar zij zegt dus, top idee dat 30 rijden... want ik kan weer veilig fietsen door mijn Amsterdam. En ook voor wandelaars is het fijn. Heel goed. Hoe meer auto's op die manier afgeremd worden, hoe beter het mee is. Ja, volgens mij heeft hij geen auto. Denk ik niet. En het is natuurlijk logisch dat mensen die weinig in de auto zitten hier heel erg voor zijn. Maar ondernemers die met hun busjes de halve stad door moeten crossen, die vinden dit waarschijnlijk allemaal niks. Als heel Den Haag binnen de bebouwde kom één grote 30 kilometer zone wordt, wat zou je daarvan vinden? Ja, goed toch? Dus ook de doorgaande wegen, hè? Ja hoor, veel beter. Ja. Heel goed. Waarom? Ja, veiligheid. Vooral voor de kinderen. Straks met een elektrische auto, lekker 30 rijden, man, maakt het eruit. Voor de veiligheid is goed, man. We kunnen alles rustig aan doen. Die laatste had gewoon geen zin om te werken, denk ik. Ik vind het nog hard, hoor, trouwens, 30. Doe lekker 15. Dus bijna iedereen snapt, 30 is beter. Qua herrie, veiligheid, alles. Ik ook. Maar, dan is het volgende punt, houden mensen zich er een beetje aan? Werkt het een beetje? Nee, helemaal niet. Tenminste, ik zie niemand 30 rijden. Nee, ze ziet niemand 30 rijden. Ik snap dat ze geïrriteerd is. Rijdt u eigenlijk zelf al 30? Eerlijk gezegd niet, nee. En dat snap ik dan ook wel weer. Want 30 voelt soms ook wel echt langzaam. Hè? Je rijdt al gauw ietsje harder. Het vraagt enige aanpassing. Want dat merk ik ook wel. Dat je dan toch niet helemaal 30 rijdt, maar 38, 37. 38, 37? Wat raar specifiek. Maar oké. Maar 30 is gewoon voor veel mensen net een onhandige snelheid. Vindt u het lastig om die 30 kilometer aan te houden? Ja, dat is wel onnatuurlijk langzaam. Dus je merkt dat je toch per ongeluk wel 37, 38 rijdt. Wat?
Oh, dit is die nieuwe irritante trend. Van die boomers die dan de hele tijd 37, 38, 37, 38... zo stom vind ik dat. Ja. Kap daarmee. Dat is heel irritant. Oké. Mensen gaan dus niet vanzelf 30 rijden. Dus dan denk je, oké, dan gaat de gemeente toch boetes uitdelen. Dan went het snel genoeg. Maar dat blijkt dus niet zomaar te kunnen. Want gemeenten kunnen niet zelf flitspalen neerzetten. Daar gaat het Openbaar Ministerie over. En daar zit het echte probleem. Want het OM zegt, wij gaan geen flitspalen neerzetten... als een weg niet de kenmerken heeft van een 30-weg. Deze verkeersexpert die legt het uit. Waarom is het handhaven van de snelheid op dit soort wegen zo lastig? Omdat we afgesproken hebben dat een weg moet uitstralen welke snelheid je daar hoort te rijden. En 30 associëren wij met een woonstraatje met klinkers. Ja, dat is dit niet. Deze weg ziet er namelijk uit als een 50-weg. Ja, een weg heeft dus een bepaalde uitstraling. En breed asfalt straalt 50 uit, terwijl klinkers en drempels die stralen 30 uit. Is wel een beetje subjectief. Hè? Bij mij hebben drempels de uitstraling van... oh, dat kan harder, Arjen. Die drempels zijn schandjes. Maar het OM wil dus alleen flitspalen neerzetten... als een weg er geloofwaardig uitziet voor de maximumsnelheid. Want dat staat in de wet. En anders kunnen mensen hun boetes aanvechten. Dan kun je dus als hardrijder zeggen... ik vind dat deze weg niet lijkt op een 30-weg. En als de rechter dat dan ook vindt, dan wordt je boete kwijtgescholden. Dus eigenlijk zou de gemeente alle wegen moeten aanpassen... zodat ze ook echt 30 uitstralen. In Den Haag hebben ze dat met deze weg al gedaan. En dit was een 50-weg, maar is nu een 30-weg. Een bordje staat er, maar ook rode klinkers, brede middenberm. En ik snap op zich wel dat mensen hier het liefst met 80 doorheen knallen. Want jezus, wat een lelijke weg. Maar het heeft nu wel de uitstraling van een 30-weg. Het probleem is alleen... alle straten verbouwen is fucking veel werk. Kijk, Amsterdam zegt... in de hele stad drempels en klinkers leggen is onrealistisch en kost miljarden. Ja, voor dat geld zou Amsterdam denk ik liever een paar goede verdedigers kopen. En dus zien de straten er daar nu zo uit. Kijk, het lijkt nog steeds op een 50-weg... maar er staan overal 30 bordjes... en er is zelfs een middenstreep ontworpen... die bestaat uit 30'tjes. Zie je wel? Nee, hè? Nee. Nou, je bent niet de enige. Zag ik ook nou net in de verte een foto maken? Klopt. Ik vroeg me af wat dit was. Een soort streepjescode. Geen idee. Het is nieuw. Ik heb het niet eerder gezien. Misschien kan ik iemand vinden die de code kan kraken van deze nieuwe... ja, wat is het? Wegmarkering, signalering, hoe heet zoiets? Wilt u even met me meelopen? Waar naartoe? Naar het midden van de weg. Dan ga ik het u precies vertellen. Oh, het is om en om. Ja. Het is ondersteboven. Dat is het patroon. Aha, ik zag het niet. Nou ja, u bent echt lang niet de enige. Oh, gelukkig maar, gelukkig maar. Nou, wat een dag weer. Ja. Wat een dag weer. Goed. 30 is dus het nieuwe 50. Heel goed idee dat heel veel ongelukken kan schelen. Maar het wordt nu gedwarsboomd door wetgeving die zegt dat je alleen 30 mag handhaven als de vibe van een straat ook 30 is. En natuurlijk, ik snap heus wel als de gemeente Breukelen een heel klein bordje 30 langs de A2 zet... en lekker gaat flitsen, dat de rechter dan zegt... dit slaat nergens op, dit is een snelweg. Ik ga niet van 10.000 automobilisten hun rijbewijs afpakken. Dus natuurlijk kun je niet zomaar overal elke snelheid gaan flitsen. Maar kom op, kijk nou, als je hier te hard rijdt... dan kun je toch niet zeggen, het leek wel een 50-weg... want ik zag geen klinkers... En als het echt niet kan, volgens de wet... dan moet heel snel die wet worden veranderd. Want minder verkeersdoden is gewoon objectief een heel goed... Oh shit, het is Jonathan. Oké, wacht even een momentje hoor. Hallo, Jonathan? Yo, hey, ik zit een beetje naar jouw gemekker te luisteren... en het is wel weer heel makkelijk allemaal, hè? Wat? Welk deel precies? Vooral dat stukje tussen welkom bij Lubach en dit was de show. Ja, leuk. Leuk weer. Maar wacht even. Hè? Maar jij zit het gewoon op te nemen voor gemeenten die illegale borden ophangen... en dan gaan huilen dat ze geen hardwerkende burgers mogen flitsen. Nee, het is toch idioot dat je een objectief goed idee niet kunt uitvoeren... vanwege iets technisch in de wet? Ja, je beschrijft nu mijn hele carrière.
Maar waarom zou een straat vol met 30 borden niet de juiste uitstraling hebben om te mogen flitsen? Ja, dat is de wet. En de wet zegt, het gevoel is leidend. Het gaat om de vibe. En dat zit veel meer dan alleen zo'n bordje, weet je wel. Ik bedoel, kijk naar jou. Ik bedoel, je kunt een heel duur pak aantrekken. Je kan 200 complete gekken voor je laten klappen de hele tijd. Maar jij blijft dat Groningse boertje. Kijk, ik ben zelf geboren in Amsterdam. En, Nee, luister. Ja. Nee, ik vind... Ik vind gewoon een paar heel duidelijke borden met 30 zou genoeg moeten zijn om iets een 30 weg te maken. Ja, dat kun jij vinden, maar godzijdank leven we in een rechtsstaat. Dus ik wil alle slachtoffers van illegale flitsboetes oproepen om zich te melden, zodat wij... Wow. Slachtoffers? Ja. We willen juist voorkomen dat mensen worden... Nee, momentje. Wat? Ja, hallo, van het Reven Advocaten met Jonathan van het Reven. God, wat is dit? Ja, dat is vervelend, mevrouw. Gelukkig zijn wij gespecialiseerd in het vibe-recht. Vibe-recht? Wat? Ja, dat snap ik. Ja, zoals u het beschrijft voelt het inderdaad wel een beetje alsof je daar 80 mag. Ja, er kunnen net zoveel borden woonerf staan als je wil. Dat maakt allemaal niks uit. Oké, en dat jongetje, hoe is het daarmee? Eet weer vast voedsel. Mooi. Nou, dat is goed. Hey, bel mij anders morgen even rond brunchtijd. Ja? Oké. Jonathan, wacht. Wat gebeurt er? Ben je nou ineens advocaat voor verkeersovertreders? Nou ja, zijn het wel overtreders, Arjen? Dat is dus precies de kern van het vibe-recht. Ik heb vorige week nog een overvaller bijgestaan. Stond inderdaad, ja, er stond juwelier op die gevel. Maar binnen hing toch echt de sfeer van een weggeefwinkel. Ja, en dan wordt het juridisch gewoon heel interessant. Oké, en dat is gelukt? Zeker. Ja, die jongen die heeft nog een mooie schadevergoeding gekregen ook. Oké. Sorry, moment. Van het Reven van... Ali B! Oude jongen! Oké, we gaan stoppen. We gaan stoppen. Dankjewel, Jonathan van het Reven. Ja. En dit was de show. Dit was Lubach, dat was Jonathan. Ik was Arjen. Bedankt voor het kijken en we zien elkaar morgen.